Hoi, Hoi, goedemiddag. wat ben je aan de waan? Ja, wij zijn even bezig om de voorbereidingen voor het seizoen voor het flyboarden alvast. Dus het is nu te koud om te flyboarden. Maar we kunnen in ieder geval even de waterscooter alvast wat laten draaien, zodat hij niet heel de winter alleen maar stil staat. Dus ja, zo beginnen het seizoen alvast een beetje met de voorbereidingen. En wat is flyboarden? Met flyboarden sta je op een bord en dan word je als het ware aangedreven door deze waterscooter, zodat je echt door de lucht kan vliegen. En dat is ideaal voor bedrijfsuitjes of voor vriendengroepen. Het is spektakel voor in de zomer, zeg maar. En hoe bist je je inrollen? Hoe kan het als je dit doet? Nou, we zijn 2 jaar geleden als hobby begonnen. Dus zelf proberen te flyboarden. Nou, toen kwam er al steeds meer animo voor. Er waren nog niet veel partijen die het ook deden. Dus toen hebben we besloten om het als officieel bedrijf te gaan doen. En om echt mensen te leren voor groepen. Dat ze bij ons kunnen komen om een leuk uniek uitje te gaan doen. Dus ja, zo is het wat van een hobby naar een officieel iets overgegaan. En hoe ligt het met de waterscooter? Doet het goed? Ja, zeker weten. Het is net als met een auto, onderhoud is behoud. Dus elke winter hebben we netjes alles verversen, dan komt het helemaal goed. En bist je er nou ook heel goed in? Zit je nou een veelvoudig Nederlands kampioentje noemen mij? Of? Nou, dat valt mee. We kunnen wel de basisdingen en een aantal trucjes. Maar mijn collega die doet het meerdere showwerk en de extreme vliegerij, zeg maar. Dus ik geef meer les. Maar wat hij gaat, let het mooie waar maar komen, let de simmer maar komen, dan kun je hem in actie. Ja, wij kunnen niet wachten om alles weer van start te laten gaan. Dus de eerste boekingen komen ook al binnen. Dus ja, het is weer lekker vooruitkijken naar de zomer. Dat het mooie weer maar snel weer mag komen.